Oké, ik zou je camera maar gaan vasthouden. Lekker dood. We gaan gewoon lekker dood in de auto. De titel wordt ook gewoon lekker dood, dood in de auto. Oké, pak de camera, pak de camera. Welkom in mijn video. Dit is degene die gewonnen heeft. Wil jij winnen? Doe dan een like en abonneer en deel. Geniet van de video, jongens. Ik weet niet of het goed staat. Nou mensen, welkom bij een nieuwe nieuwe video. Doe even een raampje aan hoor, jezus. Aan zelfs, we doen een raampje aan. Woe, het is lekker heet. Heerlijk. Ja zeg, dat mag niet op YouTube hè. Hé, maar even een dingetje hè. Ja. Wij gaan dus naar Berkel toe, Verhagen. En dan gaan wij eten halen. En ik dacht, ik neem gewoon de camera mee en ik zet hem gewoon neer. En we gaan gewoon een beetje random praten. Vind ik wel leuk. Oké, nou gaan we een bocht naar die kant nemen, dat weet ik zeker. Als ik gelijk heb, ga ik gillen. Fucking knipplicht naar buiten. Oh! Ah! Oh, sorry. Ik wil echt het raam dicht doen. Wou je het raam dicht doen? Dat mijn hoofdje vast zat. Goed idee, man. Goed idee. Die jongen die keek al. Wat de fuck zit er bij zijn raam? Wat de fuck zit er bij zijn raam? Een camera, bitch. Het is een camera. Je weet zelf. Wil je gewoon dat ik zeg maar het auto uitspring, zeg maar? Ja, wacht, ga ik even wat harder rijden. Maar dat vind je leuk, dan ga ik dood. Dat vind jij leuk. Dat vind jij leuk, .nl. Kijk, dat is een man met een hond. Hé, hey, ik ging een keer fluiten, hè, zo. Nee, niet doen. Nee, ik wil me concentreren. En het was zeg maar zo dat die hond dus achter me aan ging in plaats van het baasje. In plaats van het baasje? Ja. Voor wie dus? Ja, leuk, hè? Weet je wat ik van wielrenners vind? Beetje rare mensen. Het is zeg maar zo, als je dan naar school fietst, niet dat ik dat meer doe, want daar heb ik er nooit zoveel zin in. Dat doe je nooit? Dat doe ik bijna nooit. Heb je het ooit gedaan? Nee. Maar wat vind ik van hun? Nou, het is gewoon zo, ik ging een keer fietsen met Gio. Gio was een goede vriend van mij. Is gewoon een vriend? Ja, nog steeds een vriend, maar niet zo goed als eerst, zeg maar. Dat een wielrenner dus, Het was een pot die ik even moest nemen. Oké, maakt niet uit. We gaan gewoon verder. Oh fuck. Het is echt goddelijk. Oké, daar zijn jullie weer. Jullie vielen. Leuk. Maar het zijn zeg maar wielrenners die dus gaan schelden als je zeg maar langs fietst. En ik heb een keertje gehad, en dat neem ik die man nooit kwalijk, dat hij in mijn gezicht gespuugd heeft. Die man die heeft dus gewoon in mijn gezicht gespuugd, ik zweer je. Die man, was ik het niet gewoon? Nee, dat was jij niet. Het was een man, die ik fietste langs met Gio en ik had het over YouTube. En die man deed zo... Dat is best wel nasty. Ja, dat is echt vies gewoon. En ja, dat was het. Dat was het mooie verhaal natuurlijk van Arthur. Nutteloos. Nutteloos. Leuk verhaal. Dat is het goede woord ervoor. Dat is het goede woord voor nutteloos. Er komt nog best wel een mooie. Nee, even niet voor de video. Kijk, ik zou je camera maar gaan vasthouden. Lekker dood. We gaan gewoon lekker dood in de auto. De titel wordt ook gewoon lekker dood, dood in de auto. Ik moet even waarschuwen. Oh, fijn, dankjewel. Nou hou ik jullie vast. Nee, kan dus wel. Echt geweldig. Geweldig, geweldig. Hé, hey, maar hoe ga jij rijden? We rijden helemaal om of zo. Ik had naar de fucking Vagen. Ja, weet ik, maar luister eens, jongetje. Het is toch, de Vagen is een Berkel en je rijdt helemaal om. Ik rijd naar Berkel. Je rijdt niet naar Berkel. Oh ja, zo ja. Zo, dat is waar. Wat ik bedoel, als vroeger toen je nog op school, ik zit nog steeds op school, maar dat is over een paar dagen is dat niet meer, want een paar dagen heb je weekend. Over een paar maanden is dat niet meer, want je hebt nog een school. Nee, ik ga werk zoeken.
dus. Mijn mentor heeft gezegd, Arthur, het leren. Hopeloos. Het leren is hopeloos voor jou. We gaan werk voor je zoeken. Dus misschien heb ik al werk. Dus dat is wel chill. Maar dan moet ik zelf gaan zoeken wat ik wil. En dat is even moeilijk. Maar ja, het is altijd een strijd tussen werken en pissen. Een strijd tussen werken en pissen? Ja. Ja, dat is. Jij het ook. Oh ja, gaan we stilstaan op de rotonde. Dat ja hoor, dat is een goed idee, mensen. Ga maar lekker stilstaan op de rotonde. Grote wisseltruc van Houdini. Kijk, Houdini. Wie is Houdini? Houdini. Houdini, wie is Houdini? Wie is Houdini? Houdini. Houdini. Oh, dat mag je niet zeggen. Dat is ook jouw moeder. Dat is jouw biologische moeder. Bam, drop the mic. Oh shit. Drop the mic. Drop the mic. Boom, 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 boom. Zet uit de haar. Is toch geweldig? Je lijkt me echt af bij het rijden. Als ik zo meteen iemand doodrijden, is het jouw schuld. We are family. Hey. Ik heb een keer, heb ik bedacht, Arthur, we gaan nu hardlopen. Al heel de tijd, een maand lang, heb ik een week volgehouden. Een week volgehouden, je hebt 2 dagen volgehouden. Oké, 2 dagen ook goed. Ik wou nog een beetje stoer lijken, maar ja, dat is het niet. Nee, in het echt ben ik helemaal niks. Wake up. In het echt, ben je niks, echt word je niks en blijf je niks. Ja. Wat een lekker wijf daar zo. Kijk dan. Draag je. Dat is een vrouw van 30. Die werkt bij de Kruidvat. Dat was een collega van mij bij de Kruidvat trouwens. Shoutout naar de Kruidvat. Niet dat ik weer mag, maar even een dingetje. Kijk. Ja. Nee, die is te jong, joh. Hé, hey, die zijn wel leuk op de skates. Toch? Ik ga even opletten dat niemand doodrijdt. Dus Oké. Maar zeg gewoon ja, dan lijkt het net ik op... Ik zag niemand. Gewoon. Zeg even ja gewoon. Ik zag ja, je moeder. Nou. Hoe lang rijden we nu al? 5 minuutjes. 5 minuutjes, oké. Dan staat de videocamera 5 minuten aan. Dat is leuk. Holy shit. Rustig aan. We hebben een dashcam, hè? Dat noem je toch een dashcam? Ja, nee, een dashcam staat meestal andersom. Ja, nee, maar dat maakt niet uit. Nou, eigenlijk. Nou, dat maakt helemaal niet uit. Zo, het is wel weer lekker koud terug dan anders. Lekker koud terug. Koud terug. Nou, heerlijk. Kan, hè? Hier stoppen, hè, bij de bordje. Bij de bordje moet je even stoppen. Ah, lekker, de airco. Zit de airco uit? Nou mensen, dit was de video. Doe maar een duimpje omhoog en reageer op mijn kanaal. Doe dat. Reageer op mijn kanaal en abonneer natuurlijk. Want ik wil natuurlijk de 12... Hij doet gewoon de deur op slot. Doei! Ik wil eruit! Leuk dat jullie gekeken hebben naar deze video. Klik allemaal op abonneren en like de video. Deel de video. Reageer. En dan zie ik jullie later. Jullie zijn top.